Tramway Touristique de Lijn. Sinds 1908 is er een tramhalte in Pont-d'Hérisée. Het plaatsje met 3000 inwoners heeft een groot modern haltegebouw dat voor de dunbevolkte streek veel te groot lijkt. Als we dan op de bovenverdieping van het station een uitgebreid museum aantreffen, is wel duidelijk dat dit niet zomaar een halte is. Hier wordt de geschiedenis verteld van de tramlijn Melreux, Manhay, Comblain-Latour van de NMVB. Aan de hand van modellen, schilderijen, foto's en allerlei voorwerpen die vroeger dagelijks in gebruik waren, komt het verleden tot leven. Maar er is meer dan alleen het verleden.